Wij zijn in het museum Kaapskeel in Oudeschild op Texel. Een steenworp verwijderd van de Reede van Texel, waar ooit de belangrijkste ankerplaats ter wereld was. Er liggen diverse scheepswrakken op de Reede van Texel, op de bodem van de Waddenzee. Waaronder het palmhoutwrak, dat is in 2014 door Texelse duikers ontdekt. En die hebben daar een waanzinnige collectie uit vandaan weten te halen, waaronder twee jurken. En dat is heel spectaculair en die stellen wij vanaf 12 november hier permanent tentoon. Het is een zijde jurk, 17e eeuws, van een heel zeer welgestelde dame geweest. We weten niet van wie, dus dat is nog een mysterie. Maar we weten wel dat zij waanzinnig rijk geweest moet zijn. Ja, ik ben er ontzettend trots op. Ik vind het echt geweldig en ik laat het ook heel graag aan mijn vrienden zien. Om je samen te kunnen verbazen over wat mensen zo lang geleden allemaal zonder hulpmiddelen konden maken, dat vind ik geweldig. We zijn 12 november open gegaan met deze nieuwe tentoonstelling en sindsdien zijn de bezoekersaantallen verdrievoudigd. Dus wij merken dat er wel heel veel geïnteresseerd publiek is. Hij is echt, en ik zie dus bijna terug in die tijd van, oh, dat was het. Daar heeft iemand in gezeten, maar het is eigenlijk ongelooflijk dat dit zo heen is. Ook de vitrines zijn wereldwijd uniek. We hebben een stikstofgenerator die staat in het gebouw en die pompt stikstof naar deze vitrines toe. Die zijn luchtdicht en doordat er geen zuurstof bij kan, kunnen wij wel licht laten schijnen op de objecten. En hierdoor kunnen wij het permanent tentoonstellen.